Welkom Schorpionetje, het is de maand van oktober. We gaan even kijken. Wauw. Scorpions, ik zie dat de rammelie of een boodschappenpersoon komt keihard tegen jou, omdat mensen recognize dat deze man zit te liggen en bedrieger. En ik zie dat deze man komt met een heleboel mouthful, een heleboel, en jullie Scorpion is zo, it says, ik heb je gepakt. Je hebt niet de waarheid verteld en ik heb je gepakt. Dus it is so it says a rammelie of boodschappenman word gepakt en bel jullie Scorpion op en scream en alles en chaos. En jij bent zo, it says, ja, sorry hè, maar alle wat is gebeurd is nou out. Verdriet voor een kreef en een leeuwvrouw, verdriet. Mensen nou recognize wat de kreef heeft gedaan. Verdriet, groot verdriet voor deze kreef, omdat mensen nou recognize dat deze kreef heeft een jong Schorpioen data en informatie verbruikt en de moeder of de jong Schorpioen data en informatie verbruikt om hun moeder in Nederlands te brengen. If kreef of Schorpioen gaat even weglopen van een tweeling. Deze man recognize hoe een tweeling is in Nederlands gekomen en de leugens en deceptiveness van deze tweeling. Een tweeling is nou gepakt en deze tweelingvrouw mensen nou recognize hoe deze tweelingvrouw is terug in Nederlands gekomen en een viskreef of Scorpion man gaat de relatie beëindigen tussen hun en deze tweelingvrouw. Touw een moment voor je boss of je supervisor of een ram of een maag boss. Een touw moment, de eind voor deze persoon career. Mensen recognize de oneerlijkheid. Verdriet voor een leeuwvrouw. Een leeuwvrouw heeft een heleboel geld gekregen om de volste benodigdheid. Een kreef en een ram hebben zo geco-creëerd dat een leeuwvrouw krijgt een heleboel geld. Een touw moment omdat mensen recognize dat die is niet de juiste persoon. Dat geld is voor een stiermaker of steenbok. Verdriet omdat mensen recognize dat een tweeling of een fraud gecreëerd. En een vis, hij is nou achtergekomen al een tweeling hebben reisdocumenten en documentation gekregen om in Nederlands te zijn. Een fraud, een tweelingnaam en de rechter gaat laten een tweelingnaam voor fraud gaan plaatsen, omdat de tweeling heeft mensen gedefraudeerd om fraudcontract te creëren. Fraud is bij de naam van een tweelingvrouw. De geheim is nou uit. Mensen nou komen achter hoe een kreef zijn reisdocument gekregen om in Nederlands te komen. Een stier nou geeft op een sector, dat is door hem. En een stier heeft opgezocht en recognized dat een jong kreef zegt dat ze is in de Verenigde Staten geboren, maar een stier recognized, het is niet waar, dat ze krijgt een reisdocument onder volste benodigdheid. En daarom wil zij met een tweeling gaan trouwen om even goede documentatie te hebben. Dus deze jonge kreef is van de Verenigde Staten naar Nederland gereisd en zegt dat ze is geboren in de Verenigde Staten. Niemand kan wat vinden over deze jonge kreef en recognize dat de reisdocumenten was gewoon, iemand heeft gewoon de reisdocument verkocht aan ze. Verdriet voor een maag. Maagman, heleboel verdriet. Sommigen van jullie dat is in een relatie met de maagman is in zo'n soort van problemen. Sommigen van jullie proberen some soort van opbouw met een maag. Van weekends doordat de relatie is gewoon kapot. En ik zie dat jullie wil deze relatie even aanwerken. Maar het komt tot het eind. Het is bij het Latijn nou. Laat deze relatie, omdat je kan deze relatie niet genezen. Ik zie dat heel veel van jullie Schorpioen man
kom terug en excuses aan te boden aan een Stenbock person, omdat nou ben je van op de hoogte en kom je achter dat mensen, een tweeling en een kreef en een ramvrouw had de waarheid niet verteld over een Stenbock. Mensen nou recognize de horrible, oneerlijk spelletje dat was gebeurd tegen een Stenbock. De rechter is nou keihard tegen een tweeling. En de rechter komt achter dat hoe een kreef heeft dat en informatie gekregen van jullie jong Schorpioen is door de informatie van jullie jong Schorpioen was on de computer van een tweeling. En de tweeling is in some sort of a relatie met een kreef vanuit de buitenland, een jong kreef dat is in Nederlands gekomen, onder en nou mensen recognize hoe ze is in Nederlands terechtgekomen. En waarom is de prijs met een tweeling gaan trouwen is om de juiste documentatie te hebben, omdat ze was illegal in een ander land en ze komt naar Nederland en daarom wil ze met een tweeling gaan trouwen. En ik zie dat de rechter gaat even deze contract beëindigen. Verdriet is hier voor een kreef. Mensen nou recognize wat de kreef heeft gedaan tegen jullie Schorpioen. Jullie Schorpioen gaat keihard tegen een kreef op voor wat de kreef heeft gedaan. Jullie Schorpioen is nou van op de hoogte dat de kreef is achter some sort of a problemen tussen u en je moeder en je bent zeer, zeer boos. Oké. A corporation institution is nou achtergekomen wat een leerman heeft gedaan. Een leerman heeft de data en informatie van een Schorpionager, de kind of een Stenbock vrouw. Dus een Stenbock vrouw heeft een kind dat woont in de Verenigde Staten en een leerman krijgt de data en informatie van de kind van een kreef. Een kreef is degene dat geeft access, die stopt de kind en access de kind data en informatie. Geef het aan een leerman in Nederland te komen wonen aan de volstheid en benodigdheid. En nou mensen recognize dat die Stenbock vrouw, die jong Schorpioen, is in de Verenigde Staten. En degene dat gebruikt haar kindnaam in Nederland is een Leo en is een criminal en is connected to a criminal organisatie. International criminal. Okay, so this Leoman have a crave is degene dat create deze chaos. Geef een Leoman de data en informatie van een American citizen, omdat deze vrouw, haar kind en haar ouders zijn Amerika. Deze vrouw, deze Stenbock, woont in Nederland voor heel lange tijd. En wat gebeurt is dat deze kreef heeft some sort of a haat en jaloezie. Geef een leerman haar kind informatie en data. En nu de politie hebben een onderzoek tegen deze leerman, omdat ze recognize dat deze leerman heeft Schorpioen informatie en data. Een eind is hier voor een kreef. Mensen in authority recognize hoe een kreef krijgt some sort of a rights document. En dat de kreef is degene dat access data en informatie van de Stenbock vrouw en haar Schorpioen son in de Verenigde Staten. En geef het aan een leerman in Nederland te komen. Mensen nou recognize en hebben alle data en informatie uitgevonden of een criminal organisatie dat zitten mensen data en informatie te verbruiken en verkocht. En mensen is nou van op de hoogte. Some sort of bescherming komt voor jullie jonge Schorpioen, waar een Leo zat je informatie te verbruiken. Mensen